gezien. Het is een soort van feestelijk gevoel allemaal vandaag. Het volgende wat we op het menu zagen staan was de... is een heerlijke runder om te kopen. En ik wil vanavond meer tips geven over het bakken van rood vlees. Er zijn toch nog heel vaak vragen over. Het is eigenlijk ontzettend makkelijk om rood vlees goed te bakken, maar het is ook ontzettend moeilijk om het precies goed te doen. Nou, er zijn een hoop... wat is het geheim? Nou, er zijn een aantal geheimen. En het is, je mag het vlees best net voor het bakken zouten. Er zijn er een hoop verschillende meningen over. Maar als je het gelijk daarvoor doet, dan mag het. En dan gaat het op en dan moet ik meteen... anders trek je het wel wat vocht eruit. Oké, en wat is het dan van kamertemperatuur? Inderdaad. Tip 1, dat is eigenlijk zorg dat je vlees een beetje kamertemperatuur is. Dat is voor heel veel stukken. Plak van de bakken draaien. Goed zo. Tip 2, en nu zie ik jou vlees in de pan doen. Als jij hard gaat rennen en je prikt een ijskoud zwembad, die trek je helemaal samen. Goed vlees ook. Als je hier dan voelt, dan voel je dat het heel taai is. Ja, je mag. Ja. Dus als je nu opensnijdt, dan is het koud van binnen, dan komt het bloed uitlopen, dat is niet wat je wilt. Nee. Dus wat doe je? Je laat het heel even op een ovenplaatje rusten. Kijk, deze is er nog niet. Je laat het rusten, 10 minuutjes, en daarna zet je het in de oven. En dan trek het bloed erdoor, de warmte, de smaak trek je door. En dan ben je dus echt lekker aan het eten. En dan heb je het echt een hele mooie verwisseling. Ja, je gebruikt dan niet alleen de groep van, je vindt het belangrijk dat je ook dus ook ja, wel... zeker weten. Ja, want dat doe je nooit.